Het motto van het gedicht is het thema dat ik doorgeef is natuurlijk houden van houten. Toen dacht ik al, nou ja, houden van houten. Het klinkt mooi, het is wel dichter, maar kun je van houten, kun je van een plek houden? Ik bedoel, houden van Utrecht vind ik al moeilijk, dat staan van houten. En toen dacht ik aan een oud liedje van Jaap Visscher, als een prinses die dan uitgelegd krijgt wat dan liefde is. En dat dan op een gegeven moment een geleerde tegen zegt van ja, wat is houden van? Dat is eigenlijk van, je houdt van kind met appelmoes. En dan knikt de prinses, want ze houdt heel erg van kind met appelmoes. Het liedje loopt goed af. Het gedicht loopt minder goed af. Vooral voor u, dat weet ik. Houden van houten. Een bloemkoolwijk in vier salons. Houten is een hart van steen. Wij bouwden er een schil omheen, een koekoeksjong in een kokon. Een kunstmaan met een huizenzee en overal staan pergola's. Je trekt er maar naartoe vanuit de stad om kinderen en veiligheid en groen. Wat is er los met het klimaat? Het groeit, trekt mensen aan als u, in 50 tinten grijs. Op zoek naar reuring, kansen en identiteit, de kracht van chaos. Iedereen hier kent dezelfde truc. Het sneeuwt weer eens visitekaartjes uit de mouwen. Wat ik van u begrijp, doe ik voor geld. Maar iemand moet het doen. Waarom niet wij? Het zit niet in de stenen, zegt men. Gaan we nog beneden wonen? Nee, wij blijven graag behagelijk boven op ons eiland in die huizenzee. Torenwachters, blind door eigen licht. En toen zei ik, dat was de eerste salon. Ik zal steeds wel aftellen, want anders moet het steeds blijven. Mensen drinken hemelwater. Zulke dingen zijn niet uit te sluiten. Iedereen is immers net als iedereen. De mensen leven voor de wind, staan buiten, zwaaien met hun armen, monden open voor de regen. Wie durft hard zijn geweten aan als een atleet een simpelbaan? Prognoses zeggen, het wordt pompen of verzuipen. Wend er maar vast aan, de percentages stijgen als het waterpeil en tegenkrachten hangen aan de wieken en de schoepen. Doe, wie, doe, doe, zet de huizen recht en doe je ding met dodo mojo voor je vloekend naar de sloepen zoekt. Omarm het groen met asfalt in een meubeljes waar auto's rijden, dag en nacht, vage ufo's door de ruimtetijd, op zoek naar nieuwe uitvalswegen, spookschepen rond Kaap, houd goede hoop, oefening in houtens denken, vasthouden is het nieuwe loslaten. We houden het kort, maar afdwalen mag ook. Wie weet waar we komen. Hip, hop, hink, stap door het burgerdorp van Buitenwijken. Kom vandaag maar buiten kijken naar het woongenot dat uit de grote bouwput tracht te kruipen. Bijna alles blijft te koop. De leidingen staan als een koperen noodkreet in de woonkamers. Klaar voor aansluiting die niet meer komt. Gefnuikt. Maar dat is elders. Veilig aan gene zijde van de dijk. Hier ligt ons hobbitdorp. Suburbia en sporthuiscentrum, Easy Town. Ach, als er maar een boom staat met een struik ernaast, een parkeerplaats. En altijd, altijd weer die bloedvervloekte pergola. De dichters gaan hier zeer gelukkig weg. Met groot geworden zoons en dochters, een brandende lucifer achterloos over de schouder, als een modeaccessoire, een totaal gebrek aan weemoed tegemoet. Wat zegt u? Moet ik levensloop bestendig, traploos, zakloos, klootloos wonen als een vlees geworden kraslot? Voor geen prijs, ik ben liever dood. Levensloopbestendige wijken vol levenslooploze ellendige lijken. Kijk, je wieg klapt open tot een twijfelaar en deze voor je kind staat ook al klaar. Want alles moet hetzelfde blijven. We blijven zitten waar ons hart begon met slaan. Geef er geen kick, verroei je nu maar niet. Het eiland wordt groter en groter tot de zee verdwenen is. Pak eenmaal nog je vale mantel. Klim omhoog, de toren in en doof het licht. Kijk uit over een vegetatie van totale middelmaat. Een bloeiend woud van houten pergola's. De mens blijft ongezond lang leven, maar zo word je sneller oud dan ooit. Het grijs is met geen dijk te keren. Wreek de Finex, sloop de blokkendozen, kruisig elke planoloog. Dank u wel.